Oh, oh ja, nou, heel toepasselijk. Oh no. Oh, wat doe ik nou? Getsie tering naar mijn taak. Wat heb ik een mooie tuin hier. Wat ik dat voor? Mochten ze maar ratten haaien en appels en tomaten. Werden dat hij? Oh, ik ben je, wat is er? Oh, ik hoor een sliepzakken. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We zijn nog gesleerd. Zaken is alweer aan het balje natuurlijk. En we brengen de founders even voort. Oh, er is iets naast Lutje. Oh, nog een keer zaken. Oeh, je moet eigenlijk een beetje omheen gaan, denk ik. Heel vaak oefenen, joh. Ik is steeds beter. Ah, dat wordt krijg net, hè? Gaat zo mooi. Ja, ja, daar hier hem. Wij gaan dus even de vuilnis brengen. En even wat boodschapjes halen, wat broodjes verazen. En we zitten nog een beetje in dubio. We hebben hindervaren zullen je hoort. Als dat lemmer wordt of snits. Dus we zullen aan even zien, want lemmer is op zich heel dichtbij. En snits is wel een stukje verder voort. Och, ik ga trainen gewoon. Vet irritant. Dus we moeten even zien. Het is iets koeler als de andere dagen. Maar ik kan net ergens lessen, maar het is aardig bewolkt. Het is ook nog betiert, dus misschien komt de zin er nog erop. We zullen zien. Nou ja, wie neem je met mij? Hallo. Ga ze kanon als je het zagen. Dit is cool. Ook een museum in dit, jongens. Ik heb dat ik uitvinden. Info. Die boom komt dus zo super mooi. Museum Sloten. Tjerkje. Oh, een hitkapje. Fleurige boel. Nou, die ben je net degong. Die ben je begroeven. Oh, oh ja, nou, heel toepasselijk. Tja, een aaiendop. Let me maar lezen. Wat is het voor aai? Deze is zo in het. En nou plakken niet. Oh, kak. Oh, oh no. Oh, wat doe ik nou? Getsie tering naar mijn taak. Eeuwies. Eeuw. Oh, nou. Stom. Dat lijkt je. Ik denk dat het eigenlijk het nestje van weer zaken. Ja. Die krijg ik nog wel in met de bennenwijn. Ze hebben al je mooie oude huizen. Maar het is te zien hoe scheef die gevels staan. Hoe zo beskeefd je dat al is? Is dat? Nee, dat wordt een beetje veel. Was dat een beetje nice staan, ja? Zat hij het steed? Nou, ik is de bideltje en de zus dat het net helemaal. Gold. Ja, stil een beetje steen. Bregenwipper. Souvenirwinkeltje. Is er een kanon? Ja. Dat kan met USB, hè? Dat zou best wel hebben. Daar ligt het wel. Ligt het er wel op, hè? Het is die serie, een hele shit. Oh. En wat zei die oma? Wat krijg je toch? Een dropje? Wat verdorie? Dat is leeg. Een dropje van dropje. Een dropje van een dropje. Nou, maar ze zei... Oh. Dat... Wat heb ik een mooie tuin hier. Wat ik dat voor? Ja, dat wordt net met, denk ik. Hoe ga je het wel? Ja. Oh, wat lekker. Nou, wat een service. Ja, wat een liedje. Tegentak. Opken, hè? Ja, mooi, hè? Prachtig. Daar zit ik in netje. Dank je. Ik vind het ook super. En dat is nog een keer meer. Ja. Langs komen ben je aan de boot. Die ben je met de boot, ja. Ja. Ja, nou door we. Nou, maar een hele gezellige dag nog. Dankjewel. Ja. Ja, we zijn daar zitten. Weer wat moois uit. Ja, kon mij maar niet verzetten. Ja, daar hebben de zetenomroeper hebben hier. Ja. En die zetten allemaal eens hierin. En een keer, er zit er een man in en toen vrij er aan die groep van
wie Simone deed, die vrouw van mij. Nou, zo wat het er vroeger had, ik ga wel lachen. Oh, dit is maar zo. Ja, mooi. Echte leefde dus. Echte leeuwen. Ja. Hey, dankjewel. Met hem erin. Hoi. Oh, hier is hij. Vroeger dat meestal stout werden. Ja? Dan moesten ze erin zagen. Ja? En dan mochten, En dan water op slot dingen. dan mochten mij En dan rat mochten ze maar ratten haaien en appels. en tomaten. Werden er daar? Werden er daar? Zo, flatsje nog al aansmikken. Help, help, ik ben onschuldig. Oh, hier wordt net dat huid erin zit, ook. Vies maar niks, zo wel. Hier wordt er net in, hè? Ja? Zo. Steert er wel op. Ter herinnering aan het bierschip. Mislukte inval der Spanjaarden. Aangeboden door Stadsschutterij Sloten. 13 mei 88. Oh, wat een goed hier. 88. Ho. Zit op slot. Oeh, nou een kanon. Misschien kunnen we aan wel ergens een platte groentje vinden hey, van Sleert. Of kijken ze dit? Oh, misschien wel, ja. 24. Best zit het zaken. Ja, grof. 24. 18 jongetje. Leuk, dit is een Belgisch kanon. Ja, dus ze komt net officieel hier wij dan dus. Ik wou nou wel op het punt te zitten, want ik ga nooit al gaan plakken. Die jongetjes zo'n. Ja, dan maakt het niks meer uit. Door de vrienden van Sloten. Maar sommigen zitten er dan lekker op. Ja. En dan zit ze ook nog wel. En dan wordt het zo. Maar ze kunnen me ook draaien, oors. Ja, dit is net zo makkelijk, denk ik. Kom ik op verder, joh. Jee! Wat me een beetje bloed Check, zet ik die hier op deze stier. Hier, daar. Hoppatee. Nou, maar we gaan een heel erop ziekje. Ik ben deze kant op Ik niet. wil nog lekker een machine. Ja, nou, de staatsmoren. Mooi. Een beetje zoals bij Dak, maar die bal werkt nog zo, hè? Ja. Een soort restaurantje met een waterstuin. Die had zaak alweer vol natuurlijk. Volleybalnetje. Daar is nog een haven of zo, ja. Ja. Dat gaat goed, joh. Ja. Ja, ik een vikingskip, hè? Echt? Ja, daar. Jongen. Hey, zaken. Red met zijn skip in de rek. Ja. Vikingskip, ze heet. Dit hier er eigenlijk ook bij, denk ik. Kijk hierin, de uitzichttoer. Maar dit is een draaiding, dat waar ik net. En dan is dit het punt van het skip. Een drakenkopje erop. Oh, Chippy Piraat is er al. Kapitein Oehoe. Dat moet ik wel varen. Ja. Check het hier. Ja, denk ik wel los. Hallo. Ik moet varen. Adi, wat is daar voor uitzicht? Wij gaan maar heen, hè? Waar gaan we heen? Naar Frankrijk. Gaan we naar Frankrijk. Hoe van? Bommen en granaten. Golf de dek. En als dan een skip zijn, dan zijn skip ahoy. Kippie! Hey, vriend. Hey. Bist du een zeemeermin? Nou, voor mij even niks. Zwemst du in het water? Nou, de bandjes ben ik even aan het bootje. Zo mooi. Best wel. We gaan lekkere broodjes hebben. Weer een mooi wit smoek bakkerijtje hier. En we hadden eerst al een keer in Starenwest, van de week maar laatst, ja, er ook een keer in Starenwest bij de fontein. En zaken hier in Sleert is echt een fontein, dus die zullen we even op ziekje. Is er daar zaken? Oeh, daar. Dus dit is de fontein van Sleert. Zullen we eens zien wat erbij stiert? Dit is grappig zaken. Ton en amers en gieters, flesjes. Als we het gehad hebben, gaan ze hier in. En er zit waar Bob op. En dood. Oh ja, en doken. Liep liet een famke zien dat op de schouders van een man stiert. Zij had een vogel in de hand. Onder de voeten van de man vormt een slordige stapel amers, sherrycans en tobben de basis van de fontein.
De universele containers dat het water kalm in en uitstroomt. Wijzen erop dat uw maatschappij op vloerig beschikt hoe eer dat ene oors in een wereld heel net vanzelfsprekend is. Water, de bron van al het leven. Ja, inderdaad. Friesland is natuurlijk een waterland. En voor ons is water heel gewoon, maar in heel soort landen is dat net zo. En dat was hier dus ook een beetje met dit standbeeld fontein. We hebben height. Sleet. Je kist de kanon op je. Oeh, let eens op. Sloten, ideale stad. Ja, sure. Al je punten met kanonnen op stieren. We gaan naar de boot, we gaan broodjes eten. Het begint te regenen, ik viel ook wat trippen. Draaien! Nou, we gaan de ballen op. Lekkere broodjes gewoon. Ilda koest lekker. En ik hier een trampoline, jongen. Dus we gaan even naar de trampolinezaak, hè? Ja. We gaan even naar de trampolinezaak op step. En ik ga correct even bellen mijn Boukje. Die komen maandag. We varen aan zijn snits. Dus hier de Boukje en Ruben en Laurens. Die komen maandag. Het werd al wat beter. De zinnen komt al wat terug de wolkjes heen. Dus, en morgen is het ook 25 graden. Dus ik zei, dan kan misschien wel op een snitsen maar lezen. Maar hier de Boukje. Ik heb daar lekker zwemmen en de van. Oh ja, en net de vierten. Waar je de mooie idjeszaken? Waar? Waar? Ik jij die net? Nee. Ik ben mooi idje. Weer 18. Yay! Nee? 23. 23 vind ik echt goed. Ja, 23 vind ik echt goed. Ja, 23. Oh, Nee, ik heb mijn linkstep en oeh, goed zo. Ja jongens, morgen ben ik Jidje. En ben ik 33. En Tjibbe die dacht vorig jaar al dat ik 33 werd. Maar ik had het kaartje bewaren. Want ik ben dit hier pas 33. Ik zei toen bedankt Tjibbe. Maar nou is het wel zo vier. Nu ben ik wel echt 33. Maar dat vieren we dus mooi met Ieder Boukje naar ben. En dus van zaak ik wel leuk. Is een mooi lekker zwemmen en op een subplanken. Ja? Nog even oude hoeden. Ze meest altijd alles aan. Ja, dat is feest, hè? We vieren een feest. Een boordfeest, daar maak je ervan. Nou, machine. Ik zei het al, hè? Het is ook een flinke grote zuurstof, kan maar. Alleen deze stiert op de groen en u zit in de groen. En je zit net omheen. En bij u net. Yay. Oh, ze is thuis elke dag wel even op de trampoline. Net lekker. Springt u eens lekkerder? Ja, dat is net als lekker. Wat even wennen, joh. Best in eigen wend. Nou hebben we beter. Oh ja, dat is een kraaiennest. Kom, moesten we daarin. Die. Ja. Is we dat Gerry? Oh, kapiteinen skippen dit. Hé, je is wel stuur, hé. Hierdoor de skip net, hè? Oh, dat was het wel. Oh, dit is mijn les. Auw. Schokje. Nou, de groene. Oei. Van de groene? Ja, die is langer. Ja, die staat. Daar gaat die. 3, 2, 1, go! Oh, dat wist je al. Zullen we de grote spelen? Ja. Maar ik kan niet heel Ja, best. Mag ik die trouwen? Ja. Doe maar lekker lezen. Lekker sliepen, zak Thomas. In een wieg. In een skommelwiegje. Heger. Heger? Nee, jong. Moet je hem trouwen? Ja, ik heb wel. Wat van de groene? Dit is zwier. Oh, heren. Voorzichtig leven. Net zo heen, jongen. Ik lees haast met mijn hol op een groene, hè. Oh, waar hier het ook alweer bedacht? Ja, aan een dikke beeld. Oh, ik weet je, wat is dat? Oh, ik hoor sliepzakken. Doe maar niet eens, hè? Lietse doorrak. Kom eens bij me zitten. Ja, ben je klaar voor? Ja, ik ken je eruit. Daar zijn je. Oh, mijn slipper nog niet. Doei. Doei. Hey jongens. Nou, we zijn dus nu in Sleert. We varen Assen richting Snits. En dan nemen we weer mooi bij mij naar Snits. Hey, wij zo'n sissen. Vond je nou een leuke vlog? Abonneer je.
En zet een blauwtonk omheen. En via het net. De chill-app. De downloaden. Voorop. Een tablet. Als telefoon. Hey, Als moest maar zeggen. als telefoon. Als telefoon. Hey, onder naar je chatvlog. Hey, hoi. Doei. Ik zet die pak. We weten al